Onderzoeksrapport concludeert: Den Haag heeft regio's zoals Zeeuws-Vlaanderen stelselmatig verwaarloosd. Dus het gaat om onderwijs, kinderopvang, vervoer. Daar zitten wij op achterstand als je dat in vergelijking trekt met het stedelijk gebied. En verder in het nieuws vandaag. Celstraffen geëist in oude drugszaak. En deze Zierikzeese uitvinder wil gaan vliegen. Goedenavond. Het is zeker niet voor het eerst dat er harde woorden vallen over de kloof tussen Zeeuws-Vlaanderen en sterke regio's zoals de Randstad. En toch is het pijnlijk dat 3 adviesorganen vandaag concluderen dat door overheidsbeleid mensen er minder oud worden, voorzieningen verdwijnen en steeds meer mensen voor hun zorg en onderwijs uitwijken naar België. De adviesraden noemen de toename van de onwenselijke verschillen vandaag schrikbarend. Een neerwaartse spiraal van verschaling. Zo wordt de situatie in Zeeuws-Vlaanderen genoemd in het rapport. Er wordt een behoorlijk somber beeld geschetst van die regio. Toch is burgemeester Vermu van de gemeente Sluis niet geschrokken van die conclusies. Nou, het rapport is voor ons in ieder geval heel herkenbaar. In die zin dat we ons herkennen in de conclusies. Het is voor ons niet nieuw wat erin staat. Het is eigenlijk een bevestiging van datgene wat we al jarenlang ook naar onze Rijksoverheid uiten. Sommige Rijksregelingen pakken heel nadelig uit voor de regio en voor Zeeuws-Vlaanderen. De situatie in Zeeuws-Vlaanderen is al meermaals aangekaart in Den Haag bij het Rijk. De hoop is dat dit rapport nu echt gaat helpen en dat de situatie positief verandert. Ik ben daar redelijk optimistisch over. Ik hoop het van wel. Het zijn 3 toonaangevende adviesorganen van de Rijksoverheid die dit concluderen. Dus dat is nogal wat. Dus ik denk niet dat het Rijk dit rapport zomaar naast zich neer kan leggen en het in de kast ver weg stopt. Maar dat ze er echt iets mee gaan doen. Dat ze echt in actie komen en dat er ook echt wel een verandering komt. En nog veel meer conclusies en aanbevelingen uit dat rapport van die 3 adviesraden vind je in onze app en ook op onze site omroepzeeland.nl. Ja, en dat die problematiek in Zeeuws-Vlaanderen diep ingrijpt in de samenleving blijkt ook wel uit het nijpend tekort aan fysiotherapeuten. Nu al is de werkdruk onhoudbaar en dat zal de komende jaren alleen nog maar erger worden. Orlando van Dijk had geluk. Hoe is het? Ja, kan beter, ja. Hij kon al snel na zijn ziekenhuisopname bij de fysio terecht. Voor sommige zaken vinden wij gewoon ook dat we snel beschikbaar moeten zijn. Hè? Dus daar hebben we al tijd voor, of maken we gewoon tijd voor. Het lukt nog net om spoedgevallen snel te behandelen. Maar dat heeft een prijs. Het eerste waar je dan in gaat schrappen is toch in je eigen activiteiten. En nou ja, het is ook gewoon belangrijk dat mensen, als je het over een vitaal leven hebt, dat je zelf ook aan je ontspanning toekomt. Hè? Dus dat schiet er ook wel eens zeker bij in. Mag je die een rondje lichaam draaien? Lange dagen en hoge werkdruk. Alle Zeeuws-Vlaamse fysiotherapeuten hebben ermee te maken. We hebben bijvoorbeeld al heel lang een vacature openstaan, die helaas niet ingevuld wordt. Hoe lang? Nou, eigenlijk wel al, ik denk een jaar of 2, misschien wel alweer langer. Ja, ik ben zelf bijvoorbeeld ook meer gaan werken, ja, om dat allemaal op te vangen. En ik denk dat is voor de collega's ook zo. Er zijn nu 4 openstaande vacatures in Zeeuws-Vlaanderen, maar dat worden er alleen maar meer. Want 30% van de fysiotherapeuten gaat de komende 5 jaar met pensioen. Ja, nou ja, goed, een extra stapje zetten is op zich niet erg. Alleen als altijd maar druk op de ketel staat, kan dat natuurlijk wel ook gevolgen hebben. Niet alleen raken collega's overwerkt, wachtlijsten lopen ook op. De fysiotherapeuten maken zich daar zorgen over. Ik vind dat zeker kwalijk. Er zijn gewoon aan de ene kant belangrijk voor de patiënt dat ze snel geholpen kunnen worden, waardoor grotere zorgschade eigenlijk voorkomen wordt. Hè? Dus voor die mensen gezondheidsschade. Maar aan de andere kant ook, als je het probleem al bij de bron kunt aanpakken, dan kun je daarmee soms een operatie of iets dergelijks gewoon voorkomen. En je knie zo stabiel mogelijk houden. Patiënten zullen het stijgende tekort aan fysiotherapeuten steeds meer gaan merken. Ja, zo zullen mensen er misschien in de toekomst ook aan moeten wennen dat ze er verder voor moeten gaan reizen voor bepaalde zorg. En ook dat ze misschien soms langer moeten wachten voor ze aan de beurt zijn.
Fysiotherapeuten vinden dat de zorgverzekeraars hun werk beter moeten gaan belonen om het vak aantrekkelijker te maken. Ja, ik zie dat het bijna 6:30 is en ik heb nog een patiënt, dus ik wil eigenlijk een beetje haast maken. Komt dat veel voor, patiënt nog 's avonds om 6:30? Ja, regelmatig. Eigenlijk alle collega's werken eigenlijk regelmatig 's avonds hoor. Iedere week. 6 en 6,5 jaar cel. Dat heeft het Openbaar Ministerie geëist tegen 2 mannen die in Vlissingen betrokken waren bij de smokkel van drugs in een lading ananassap. Het gaat om het hoger beroep in een zaak die speelde in 2015. De mannen worden ervan verdacht ruim 1100 kilo drugs ingevoerd te hebben en ze zouden deel uitmaken van een criminele organisatie. Dat het hoger beroep zo lang op zich heeft laten wachten, zou aan de advocaten hebben gelegen die met allerlei extra onderzoekswensen kwamen. Het handbal voor de mannen verdwijnt na dit seizoen uit Zeeland. Het enige Zeeuwse seniorenteam in de competitie, HC Zeeland, houdt op te bestaan. HC Zeeland was al een fusieclub omdat de verenigingen EOC, Orion en Delta Sport zelf te weinig leden overhielden. En nu heeft HC Zeeland datzelfde probleem. De club maakt het seizoen nog wel af. Volgend seizoen dus alleen nog vrouwen met 1 team in Zeeland actief. Drukte bij hondentrimsalon Ramona in Vlissingen. Sinds corona zijn er een hoop nieuwe viervoeters bijgekomen. En die moeten ook allemaal gewassen worden. Maar op het moment is het wel echt heel erg druk. En dat komt met name door de frequentie dat de hond naar de trimsalon moet. Door de drukte plannen steeds meer klanten hun afspraken ver vooruit. Waardoor het voor nieuwe klanten ook steeds lastiger wordt. Ik zeg eigenlijk, ik doe nooit helemaal de deur dicht. Want ik sta voor iedereen graag klaar. Het is wel belangrijk voor de honden om op tijd geknipt te worden. Als de vacht te lang wordt, kunnen vaak baasjes het niet meer goed bijhouden. Dus de vacht gaat klitten en vilten. Je kunt daar zelf als eigenaar dan in dat stadium niks meer aan doen. Dat betekent dat de vacht dan helaas kort moet bij de trimsalon. Nou, we gaan een vracht pootaardappelen ophalen. Evert van Dijken rijdt de hele provincie door om bij boeren zaai- en pootgoed in te zamelen. Bedoeld voor mensen in Oekraïne. Ja, die hebben helemaal geen zaad- en pootmateriaal om een moestuin aan te planten dit jaar. Omdat er natuurlijk zoveel ellende is. Dus daar gaan we de mensen mee helpen. En daar zamelen we spullen voor hier in Nederland. Boeren uit de hele provincie doen mee. Vandaag haalde Van Dijken 2 vrachtwagens vol aardappelen op in Scherpenisse. 45.000 kilo. Kun je, als je bijvoorbeeld kijkt, de moestuintjes, als ik het heel even vlug doorbereken, gaat er ongeveer 100 kilo in een moestuin, 150 kilo. Dus daar kun je 300 mensen mee helpen. Maar hij heeft ook nog veel op zijn wensenlijstje staan. Pootaardappelen en bijvoorbeeld nog plantgoed misschien van plantuitjes. En zaaigoed voor de late groenten. Dat is bijvoorbeeld wortelen, rode bieten, ja, misschien wat latere slagroenten, zulke soort dingen nog. De actie loopt nog de hele maand april, maar aanstaande vrijdag rijdt hij al met een eerste lading naar Oekraïne toe. Dan naar voormalig piloot en politicus Ad Los. Hij wordt door zijn omgeving ook wel Willy Wortel genoemd. In zijn schuur aan de Oosthavendijk in Zierikzee knutselt de 74-jarige uitvinder elke dag aan allerlei bijzondere apparaten. En de tekst "Het kan niet" komt in zijn woordenboek niet voor. Het breken van een barrière, dat vind ik wel heel erg leuk. Er wordt al zo gauw gezegd, het kan niet. En nou, als iemand dat zegt, inspireert hij mij wel hoor. Dat moet ik wel zeggen. Want het kan best wel. Alleen, je moet er iets voor over hebben. Van jongs af aan staat Ad zijn leven in het teken van het bedenken en bouwen van bijzondere apparaten. Ik was 16, toen ging ik naar Amerika. Daar kwam ik een autogyro tegen. Het is net een helikopter, maar het is iets anders. En dat waren dingen die kon je zelf bouwen. Daar ben ik ook gelijk mee begonnen toen ik terug was in Nederland. En ik was 18, toen was die klaar. Ik was iets ouder dan 18, ik had nog geen rijbewijs. En toen vloog ik met mijn eigen gebouwde machine. En dat is een thrill. En ja, zo is dat eigenlijk als een rode draad door mijn hele leven wel gegaan. Zijn ideeën om weer iets nieuws te gaan maken ontstaan altijd op dezelfde manier. Ik ga meestal 's morgens om 5 uur even op om koffie te drinken. Dan ga ik in een stoel zitten en dat noem ik mijn nadenkstoel. En daar ontstaan de ideeën. Ik kan ook wel denken aan iets maken of willen maken, maar hoe doe je het?
En dan moet ik een werkplan hebben. En het werkplan van de dag wordt altijd 's morgens bedacht in een stoel. Met een kopje koffie. In zijn nadenkstoel is ook zijn laatste bijzondere project tot stand gekomen. Dat is het project Jetpack. Dat is geïnspireerd door James Bond. Die vloog met een jetpack. Dat is de droom van iedere man, denk ik. Het ziet eruit als een duikerspak. Een paar flessen op je rug, raketjes ernaast. En een gashendel en geef gas en je vliegt. En ja, dat wil toch iedereen. Ik heb veel gevlogen in mijn leven, altijd met vleugels. En altijd met een hele grote machine om je heen. En dan zeg ik altijd, dan word je gevlogen. Maar met zo'n jetpack, waar hier de onderdelen van staan, dan vlieg je echt. Naast dat Ad er zelf mee wil vliegen, heeft hij nog een ander doel. Maar het is natuurlijk ook leuk als je iets moois kan maken wat in de maatschappij een rol vervult. Maar het zou dus kunnen zijn dat wanneer die straks klaar is, dat u over de haven vliegt om een ijsje te gaan halen. Of een patatje, ja zeker. Dat is wel de bedoeling. Een ander project waar hij trots op is en met veel plezier aan gewerkt heeft, is de duikboot van Kuifje. In de gat van Scharlaken-Rakham, daar kwam een duikboot in voor in de vorm van een haai. En dat ding, dat wilde ik graag. Dan moet je hem maar maken. Dus hij is gemaakt. En hij is waterdicht? Ja, hij is heel mooi waterdicht. En ik ga even... Kijk, hier heb je de lok. En er wordt dan wel eens gezegd, zit er binnen ook iets. Maar er is echt engineering aan te pas gekomen. Ik doe hem even dicht. Lok. En zo zit je in een mooie duikboot als gegoten om je heen. Er waren vanmiddag eigenlijk best brede opklaringen, zon dus ook, maar ook stapelwolken en zo af en toe toch wel regen of zelfs een hagelbuitje hier en daar. Morgen eerst zonnige periode, later wordt het wat bewolkter en in de late middag en avond vanuit het westen kans op een buitje. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op onze website omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.